De Jur van Rot, Vlees Vulde, De Gangen, van Pellies Greenwich op die Januar en Morgen van 5. Het was niet alleen de stank van de gangren nieuws a wonden die, het rechterben, van de koning verteerden, maar iets dieper, iets visceraler. Die walgelijke geur van morele verrotting die decennia van zijn bewind had doordrongen. Hendrik het lag in zijn rijk versierde eikenhouten bed, zijn bloed doorlopen ogen gefixeerd op het plafond met cherubinen, terwijl zijn rochelijke ademhaling door de koninklijke vertrekken kalmde. Op 54-jarige leeftijd was hij die ooit de knapste prins van Europa was genoemd, veranderd in een misvormde massa van 80 kilo, wiens lichaam slechts de fysieke weerspiegeling was van een ziel, die corrupt was geworden door obsessies, die elke bekende grens van de menselijke natuur overstegen. 40 jaar eerder, toen de jonge Hendrik in 55 na de Engelse troon besteek, vierde Londen de komst van een nieuwe koning Arthur, lang, atletisch, met vurig rood haar en doordringende blauwe ogen, belichaamde hij alle renaissance-idealen van een perfecte vorst. Hij sprak vloeiend Latijn, Frans, Spaans en Italiaans, componeerde muziek, danste met aristocratische gratie en beoefende schermen als weinigen in Europa. Zijn 1,8 meter en atletische postuur maakten hem een imposante figuur op de koninklijke banketten, waar zijn aanwezigheid en mannelijkheid uitstraalde, die bijna goddelijk leek. De hovelingen fluisterden dat God Engeland gezegend had met een koning die fysieke schoonheid, superieure intelligentie en schijnbaar onuitputtelijke seksuele vitaliteit combineerde. De eerste tekenen van zijn obsessieve natuur kwamen subtiel naar boven tijdens zijn huwelijk met Catharina van Aragon. Getuigen aan het hof, wier verslagen bewaard zijn gebleven in gecodeerde brieven aan buitenlandse ambassadeurs, beschreven intieme rituelen, die de toenmalige huwelijkse normaliteit overtroffen. De Venetiaanse ambassadeur, Sebastiano Justinian, schreef in 50-50 over privé-ceremonies, die de koning van zijn vrouw eiste praktijken die verdorven religieuze symbolen en displays van onderwerping betrof, waardoor Catharina zichtbaar verontrust raakte. In een brief onderschept door de Franse inlichtingendienst, vermeldde de koningin zelf huwelijkse plichten die mijn ziel doen beven voor God, wat suggereert dat Hendrik al neigingen vertoonde, die sadisme met een verdraaide religieuze ijver mengden. Het fysieke voorkomen van de koning was in die eerste jaren een doordachte versiermiddel. Hij gebruikte zijn imposante verschijning om tegelijkertijd te intimideren en te veroveren, afwisselend tussen verwoestende charme en angstaanjagende kilte. Zijn blauwe ogen, beschreven door Thomas More als in staat om de menselijke ziel te doordringen, hadden de eigenaardigheid van kleur te veranderen wanneer hij in seksuele opwinding of woede verkeerde, een fenomeen dat verschillende getuigen onafhankelijk hebben gedocumenteerd. Lady Elizabeth Blount, een van zijn eerste officiële maîtresses, bekende jaren later aan een biechtvader dat de koning ogen had die bijna zwart werden als hij beheerst werd door vleeselijke passies, alsof de duivel zelf erachter woonde. Hendrik's seksuele obsessie beperkte zich niet tot verovering, maar strekte zich uit tot de totale controle over het lichaam en de geest van zijn partners. Documenten uit het geheime archief van het Vaticaan, pas in de 20e eeuw ontdekt, onthullen brieven van de pauselijke nuntius, Lorenzo Campecchio, die praktijken beschrijven, die de koning van zijn maîtresses eiste. Volgens deze verslagen dwong Hendrik zijn partners om deel te nemen aan uitgewerkte machtspelletjes, waarin ze verschillende rollen moesten spelen, van boetedoende nonnen tot heidense koninginnen, terwijl hij personages aannam die varieerden van absolute koning tot goddelijke inquisitor. De nuntius schreef met afschuw dat zijn majesteit niet alleen plezier leek te vinden in de geslachtsdaad,
maar in de compleet onderwerping van de vrouwelijke wil, alsof elke verovering een kleine gewonnen oorlog is. Anna Boleyn representeerde de ultieme escalatie van zijn obsessies. Toen zij in 50-50 CR, op 50-jarige leeftijd aan het hof arriveerde, had Hendrik al gedragspatronen ontwikkeld, die zijn persoonlijke artsen in codes documenteerden. Dr. William Butts, koninklijke lijfarts, hield gedetailleerde verslagen bij van de seksuele melancholie aanvallen van de koning, periodes, waarin hij wisselde tussen manische opwinding en diepe depressie, altijd gerelateerd aan zijn intieme leven. Tijdens de lange hofmakerij van Anna, die 6 jaar duurde, namen deze schommelingen dramatisch toe. Intieme brieven geschreven door Hendrik zelf, bewaard in de archieven van de Tower of London, onthullen de verontrustende aard van zijn passie. In een brief uit 50-60 schreef hij: Mijn liefste, ik droom elke nacht van het moment dat je volledig van mij kunt zijn, wanneer elke wezel van je wezen onder mijn absolute heerschappij zal staan, zoals het betaamt een onderdaan tegenover haar koning en heer. De gebruikte taal mengde erotisme met terminologie van politieke dominantie, wat suggereert dat Hendrik seksueel en koninklijk gezag niet kon scheiden. Nog verontrustender was zijn gewoonte om Anna te eisen om deel te nemen aan intieme biechten, waarin ze haar meest geheime gedachten moest beschrijven, terwijl hij haar met bijna hypnotische intensiteit observeerde. Het huwelijk met Anna Boleyn, in het geheim voltrokken in 50-60 markeerde het begin van de meest duistere periode van Hendrik's seksualiteit. Getuigen van de huwelijksreis, in Dover Castle gehouden, rapporteerden geschreeuw dat de hele nacht door de torens weergalmde, niet van plezier, maar van iets dat leek op een mix van pijn en angst. Lady Mary Howard, hofdame van de koningin, schreef in haar persoonlijke dagboek: De geluiden die 's nachts uit de koninklijke vertrekken komen, doen zelfs de meest ervaren bewakers zich krijsen. Het zijn niet de geluiden van huwelijksliefde, maar iets dat leek te komen uit de kwellingen van de hel. De fysieke transformatie van Hendrik begon zich dramatisch te versnellen. Na Gift, de man die ooit de meest aantrekkelijke vorst van Europa was genoemd, begon grotesk op te zwellen. Zijn gezicht, ooit gebeld met klassieke perfectie, werd slap en rood. De rode baard, die ooit een symbool van zijn mannelijkheid was geweest, begon onregelmatig te groeien, waardoor vreemde vlekken ontstonden die hij probeerde te verbergen met geparfumeerde oliën. Nog verontrustender was de geur die uit zijn lichaam begon te komen. Niet alleen de slechte ademhaling die typerend was voor die tijd, maar een zoete en verrotte geur die zijn artsen niet konden verklaren of behandelen. De wonden aan zijn benen, begonnen als kleine zweertjes in 50-60 das, waren uitgegroeid tot open zweren, die nooit helemaal genezen. Het pus dat er voortdurend uitcijpelde bevlekte zijn kleren, en dwong de bedienden om meerdere keren per dag het beddengoed te verzoenen. Medische documenten uit die tijd, bewaard in het Koninklijk College van Artsen, beschrijven de geur als vergelijkbaar met die van rotend varkensvlees vermengd met zoete bloemen, in walgelijke combinatie, die veel hovelingen tijdens de koninklijke audiënties deed flauwvallen. Paradoxaal genoeg werden zijn seksuele verlangens intenser naarmate zijn lichaam verder achteruit ging. Jane Seymour, zijn derde vrouw, vertrouwde haar broer Edward toe dat de koning lusten had ontwikkeld die geen christelijke vrouw zou moeten bevredigen. In brieven bewaard in de Bodleian Bibliotheek in Oxford beschreef ze intieme momenten die uren duurden, waarin Hendrik wisselde tussen momenten van overdreven tederheid en episodes van gecontroleerd geweld. Hij behandelt me afwisselend als een godin die aanbeden moet worden,
en als een slaven die getemd moet worden, schrijft Jane. Zijn ogen, als hij beheerst wordt door de wellust, lijken niet langer menselijk. De geboorte van Edward VIII in 1586 viel samen met een toename van Hendriks meest verontrustende praktijken. Hoofartsen melden dat de koning een ziekelijke obsessie had ontwikkeld met vrouwelijke vruchtbaarheid, eisend dat zijn partners zuiveringsrituelen ondergingen voor en na de intieme ontmoetingen. Deze rituelen, volgens fragmentarische verslagen bewaard in de archieven van Canterbury, omvatten baden in water vermengd met afrodiserende kruiden en sessies van vleeselijke biecht, waarbij de vrouwen hun fysieke gewaarwordingen gedetailleerd moesten beschrijven, terwijl Hendrik obsessief aantekeningen maakte. De dood van Jane Seymour, slechts 12 dagen na de bevalling, markeerde een nieuwe fase in Hendriks achteruitgang. Getuigen verklaarden dat de koning zich 3 weken lang opsloot in zijn vertrekken, alleen tevoorschijn komend om te eisen dat ze verse jonge vrouwen brachten om hem te troosten in zijn verdriet. De Franse ambassadeur Antoine de Castelnau schreef aan Franse Wiezen: zijn Britse majesteit lijkt alle besef van koninklijke fatsoen te hebben verloren. Zijn fleselijke verlangens zijn zo ontspoord geworden dat zelfs de meest ervaren courtisanes weigeren hem te bedienen, de voorkeur gevend aan ballingschap of zelfs gevangenschap. Gedurende deze periode van verdraaide rouw ontwikkelde zich een van de meest sinistere aspecten van Hendriks persoonlijkheid, de vermenging van religieuze vurigheid en seksueel sadisme. Volgens documenten ontdekt in de geheime archieven van Westminster Abbey, begon de koning te eisen dat zijn partners nonnenkleding droegen tijdens de intieme ontmoetingen, terwijl hij zichzelf kleedde in bisschoppelijke gewaden. Deze sessies, beschreven in gecodeerde rapporten van Franse spionnen, omvatten gedwongen biechten, waarbij de vrouwen denkbeeldige vleeselijke zonden moesten bekennen, terwijl Hendrik hen absolveerde door middel van geritualiseerde seksuele handelingen. En hier, beste kijkers, maak ik een pauze in dit duistere verhaal voor een speciaal verzoek. Als u de intensiteit van dit verhaal net zo voelt als ik tijdens het vertellen, als elke onthulling u nieuwsgieriger maakt naar de duistere geheimen van de geschiedenis, abonneer u dan op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Waarom? Omdat verhalen zoals deze, die de meest duistere en fascinerende aspecten van de mensheid onthullen, precies zijn wat u hier wekelijks zult vinden. Elke video is een diepe duik in de donkerste gangen van de macht, waar de waarheid altijd vreemder en verontrustender is dan fictie. Uw abonneren betekent dat u geen van deze historische onthullingen zult missen, die uw kijk op personages die u dacht te kennen volledig kunnen veranderen. En geloof me, het verhaal van Hendrik zal nog veel verontrustender worden. Het huwelijk met Anna van Kleef in 1540 onthulde nieuwe aspecten van Hendriks achteruitgang. Anna, een Duitse prinses die op traditioneel conservatieve wijze was opgevoed, was totaal onvoorbereid op wat haar te wachten stond. Haar persoonlijke verslagen, bewaard in brieven aan haar broer Willem Iver van Kleef, beschrijven in huwelijksreis, die meer leek op een sessie van psychologische marteling. De Engelse koning zoekt geen vrouw, maar een slachtoffer, schrijft Anna. Hij eist dat ik deelneem aan spelletjes die geen fatsoenlijke vrouw kent, en als ik weiger, vullen zijn ogen zich met een woede, waardoor ik voor mijn leven vrees. De ontbinding van dit huwelijk, na slechts 6 maanden, werd niet alleen gemotiveerd door politieke redenen, zoals de officiële geschiedenis suggereert. Medische documenten uit die tijd, onlangs ontdekt in de archieven van Düsseldorf,
onthullen dat Anna Duitse artsen had gereid met klachten over intieme verwondingen en vreemde tekenen op haar lichaam, die zij toeschreef aan de barbaarse gewoonten van de Engelse koning. Hendrik zelf gaf in een brief aan zijn persoonlijke arts toe dat Anna had geweigerd aan de speciale behoeften van een door God gezalfde koning te voldoen, suggereerde dat zijn eisen alle grenzen hadden overschreden van wat acceptabel werd geacht, zelfs volgens de permissieve normen van de adel uit die tijd. Gedurende de korte periode dat hij opnieuw alleenstaand koning was, ontwikkelde Hendrik wat zijn artsen beschreven als woede van het vlees. Zijn fysieke conditie bleef versneld achteruitgaan, zijn gewicht was toegenomen tot meer dan 50 kilo en zijn gezicht, voorheen aristocratisch, was veranderd in een gezwollen en rood aangelopen masker, doorsneden door verwijde aderen, die een blauwig netwerk vormden onder de hellige huid. De zweren op zijn benen hadden zich verspreid naar andere delen van zijn lichaam, waardoor wonden ontstonden die nooit genezen en een constante etterende afscheiding produceerden. Nog verontrustender was de ontwikkeling van nerveuze tics, die zich vooral manifesteerde tijdens episodes van seksuele opwinding. Hoofdgetuigen melden oncontroleerbare gezichtspijnen, dierlijke gegrom en een compulsieve gewoonte om in zijn beenzweren te wrijven totdat ze bloeden. Lady Catherine Parr, die zijn laatste vrouw zou worden, schreef in haar persoonlijke dagboek over haar eerste ontmoeting met de koning: Zijne majesteit leek meer op een belichaamde demon dan op een christelijke vorst. De pestilentie die van zijn lichaam afkwam, werd alleen overtroffen door de gruwel die zijn ogen inspireerden, volledig verstoken van het goddelijke licht dat in een gezalfde koning zou moeten wonen. Het huwelijk met Catherine Parr in 1503 markeerde het dieptepunt van Hendriks achteruitgang. Catherine, een ervaren weduwe van 5, was eerder 2 maal getrouwd en meende voorbereid te zijn op de excentriciteiten van een verouderende vorst. Niets echter kon haar voorbereiden op de realiteit. Haar persoonlijke dagboeken, ontdekt in 1905 tijdens renovaties in Hampton Court Palace, onthullen gruwelijke details over de laatste jaren van Hendriks huwelijksleven. In een entry gedateerd September 54 schreef Catherine: Hij ziet mij niet als echtgenote, maar als instrument voor zijn vleeselijke kwellingen. Hij eist dat ik urenlang roerloos blijf, terwijl hij elke centimeter van mijn lichaam onderzoekt met een vergrootglas, dingen fluisterend die zelfs een demon zouden doen blozen. Zijn handen, altijd koud en vochtig, laten sporen achter op mijn huid, die dagenlang zichtbaar blijven. Nog verontrustender was de beschrijving van nachtelijke rituelen, waarbij Hendrik Catherine dwong Bijbelpassages in het Latijn voor te lezen, terwijl hij handelingen uitvoerde die ze weigerde te beschrijven, er alleen naar verwijzend als crueldaden die zowel God als de menselijke natuur beledigen. Hendriks mentale achteruitgang werd steeds duidelijker. Hij ontwikkelde extreme seksuele paranoia, ervan overtuigd dat alle vrouwen aan het hof samenzworen om zijn koninklijke essentie te stelen door middel van vleeselijke toverij. Hij beval dat alle hofdames onderworpen werden aan zuiverheid, zonder zoeken door hemzelf vernederende sessies waarin hij vrouwelijke lichamen afzocht naar duivelse tekenen. Vele van deze vrouwen, volgens bewaard gebleven verslagen, verkozen te vluchten van het hof dan zich aan zulke vernederingen
te onderwerpen. Gedurende deze periode was de geur die van de koning afkwam letterlijk ondraaglijk geworden. Verslagen van buitenlands ambassadeurs beschrijven audiënties waarbij ervaren diplomaten overgaven vanwege de stank die van het koninklijke lichaam afkwam. De Spaanse ambassadeur Eustace Chapuis schreef aan Karel Freyt: de geur van zijn Britse majesteit is zodanig dat zelfs de hoofdhonden zijn aanwezigheid ontvluchten. Het is een geur die niet alleen van rotende vlees lijkt te komen, maar van iets dieper en bozer, alsof de ziel van de koning zelf in zijn lichaam aan het verrotten is. De beenzweren waren uitgegroeid tot etterende kraters die op sommige plaatsen het bloed lekten. Het pus dat er voortdurend uitlekte had een groenige kleur en een kleverige consistentie gekregen die aan kleding en meubels bleef kleven. Artsen uit die tijd, waaronder de beroemde dokter John Caius, documenteerden dat de geur van de wonden zo intens was dat ze hun gezicht moesten bedekken met in azijn en aromatische kruiden gedrenkte doeken om de patiënt te onderzoeken. Nog bizarder was het feit dat Hendrik schijnbaar plezier schepte in de afkeer die hij veroorzaakte. Dwong hij hovelingen om zijn geïnfecteerde handen te kussen als bewijs van loyaliteit. Hendriks seksualiteit in deze laatste jaren was volledig losgekoppeld van enig begrip van intimiteit of wederzijds plezier. Catherine Parr beschrijft in haar dagboeken sessies die uren duurden, maar die zelden conventionele seksuele handelingen betroffen. In plaats daarvan had de koning uitgewerkte rituelen ontwikkeld, waarbij hij de rol van goddelijke inquisitor op zich nam. Catherine dwingend tot het bekennen van intieme gedachten, terwijl hij haar observeerde door een vergrootglas, obsessief notities nemend over haar fysieke reacties en gezichtsuitdrukkingen. Bijzonder verontrustend was de ontwikkeling van een obsessie met pijn en onderwerping. Medische documenten bewaard in het Royal College of Physicians onthullen dat Hendrik de bouw had besteld van sessieapparaten in zijn privévertrekken, dwangmiddelen die officieel werden beschreven als therapeutische instrumenten voor de behandeling van de koninklijke melancholie, maar die ooggetuigen beschrijven als verfijnde folterinstrumenten. Lady Mary Fitzroy, een van de weinigen die toegang had tot de koninklijke vertrekken in deze periode, schrijft in haar memoirs dat zijn majesteitsvertrekken meer lijken op de kamers van de inquisitie dan op de vertrekken van een christelijke koning. Hendriks seksuele paranoia was uitgebreid tot het omvatten van landwijde vrouwelijke samenzweringsideeën. Hij was ervan overtuigd dat alle vrouwen in Engeland betrokken waren bij een enorme samenzwering om zijn koninklijke essentie te onttrekken door middel van magische praktijken gerelateerd aan seksualiteit. Deze obsessie resulteerde in een van de meest duistere fasen van zijn regering, toen hij geheime onderzoeken beval naar de zuiverheid van honderden adellijke vrouwen. Deze onderzoeken, uitgevoerd door een netwerk van spionnen en informanten, omvatten vernederende intieme ondervragingen en lichamelijke onderzoeken die in de praktijk systematisch seksuele misbruik waren. De laatste maanden van het leven van Hendrik VIII werden gekenmerkt door een dramatische versnelling
van zijn fysieke en mentale achteruitgang. Hij woog meer dan 50 kilo en zijn lichaam was veranderd in een misvormde massa, bedekt met etterende wonden. Zijn gezicht volledig onherkenbaar, had een heel grijze kleur gekregen, doorsneden door verwijde aderen, die groteske patronen vormden onder de gezwollen huid. De ogen, voorheen scherp en blauw, waren kleine puntjes geworden, verloren in plooien van geïnfecteerd vet, maar behielden een manische glans die iedereen die ze aankeek terroriseerde. De geur was zo ondraaglijk geworden dat bedienden weigerden zijn vertrekken binnen te gaan zonder gezichtsbescherming. Catherine Parr beschreef in haar laatste dagboekfragmenten voor de dood van de koning de geur als een mengeling van rood vlees, gefermenteerde urine en iets zoets en misselijkmakends dat uit de hel zelf lijkt te komen. Ze vertelde dat ze vaak naar de tuinen van het paleis moest rennen om te overgeven nadat ze tijd had doorgebracht in de koninklijke vertrekken. Tijdens zijn laatste dagen ontwikkelde Hendrik een laatste obsessie, het geloof dat hij zijn fysieke corruptie op anderen kon overdragen via seksuele contact. Deze waanidee resulteerde in zijn laatste en meest verontrustende seksuele eisen. Hij beval dat er maagdelijke meisjes naar zijn vertrekken werden gebracht, niet voor conventionele seksuele handelingen, maar voor bizarre rituelen, waarbij hij geloofde dat hij zijn lichaam kon zuiveren door contact met onschuldige vlees. Deze sessies, volgens fragmentarische verslagen die bewaard zijn gebleven, omvatten de koning die zijn etterende wonden over de huid van jonge vrouwen wreef, terwijl hij vervormde Latijnse gebeden mompelde. De nacht van VIII markeerde het einde van dit gruwelijke verhaal. Hendrik Vol lag in zijn rijk versierde bed, omringd door artsen die op afstand bleven vanwege de ondraaglijke stank. Zijn lichaam, ooit een tempel van mannelijke renaissancekracht, was veranderd in een verrotte massa van ontbindend vlees. De wonden op zijn benen waren tot over zijn romp verspreid, een grotesk kaartje van fysieke corruptie dat de morele verrotting van decennia perfect weerspiegelde. Thomas Cranmer, aartsbisschop van Canterbury, werd geroepen om de laatste sacramenten toe te dienen, maar getuigenissen melden dat zelfs deze heilige man terugdeinsde voor het schouwspel. De koning, half bewust, mompelde onverstaanbare woorden die een mengeling van gebeden en obsceniteiten lijken te zijn. Zijn ogen, nu slechts puntjes, te midden van het gezwollen gezicht, bewogen hectisch, alsof hij dingen zag die voor de anderen onzichtbaar waren. Rond 2 uur 's nachts van VIII daalde een vreemde stilte neer over de koninklijke vertrekken. De zware ademhaling die maandenlang had geëchoed, hield eindelijk op. Hendrik Vol, de man die Rome had getart, 2 vrouwen had laten executeren en Engeland had veranderd in een weerspiegeling van zijn persoonlijke obsessies, was dood. Zijn lichaam, volgens toenmalige verslagen, begon onmiddellijk na zijn dood op te zwellen, waardoor de bedienden de kist moesten doorboren om de gassen van de versnelde ontbinding te laten ontsnappen. De begrafenis, gehouden in Windsor Castle, werd gekenmerkt door een incident dat velen als een goddelijk teken interpreteerden. Tijdens het transport van het lichaam
scheurde de kist door de interne druk, waardoor lichaamsvloeistoffen over de vloer van de koppel stroomden. Zwerfdieren, aangetrokken door de geur, drongen het terrein binnen en begonnen de resten die uit de kist lekten te lijken op een macabere manier, een vervulling van een profetie die decennia eerder door een Franciscaanse monnik was gedaan, die ter dood was gebracht wegens ketterij. De seksuele erfenis van Hendrik VIII oversteekt zijn fysieke dood. Zijn obsessies hadden de structuur van het Engelse hof zo doordrongen dat ze gedragspatronen creëerden die generaties lang aanhielden. Edward VIII, zijn enige wettige zoon, groeide opgekweld door geruchten over de aard van zijn vader en ontwikkelde een pathologische afkeer van fysiek contact die zijn korte weigering diepgaand zou markeren, trouwde nooit, een beslissing die moderne historici niet alleen toeschrijven aan politieke berekeningen, maar ook aan het psychische trauma van opgroeien, wetende dat haar vader haar moeder had laten executeren omdat ze niet voldeed aan zijn verdraaide seksuele verlangens. De privévertrekken van Hendrik VIII werden na zijn dood verzegeld en bleven dat tientallen jaren, toen ze uiteindelijk werden geopend tijdens het bewind van Elizabeth IV, melden arbeiders de ontdekking van apparaten en instrumenten waarvan de aard zo verontrustend was dat ze onmiddellijk werden vernietigd op bevel van de koning. In administratieve documenten uit die tijd vermelden alleen dat er opzichten onverenigbaar met de koninklijke waardigheid en instrumenten waarvan het doel de christelijke moraliteit beledigd werden gevonden. De hoofdkamer van Hendriks vertrekken behield, tientallen jaren na zijn dood, nog steeds een restgeur die niet kon worden verwijderd. Verschillende pogingen tot reiniging en zuivering werden ondernomen, waaronder het verbranden van gewijde wierook en het besprenkelen met wijwater, maar de geur bleef. Uiteindelijk beval Elizabeth IV de kamer te laten dichtmetselen, waardoor deze een permanent graf werd voor de meest duistere herinneringen aan haar vader. De officiële portretten van Hendrik VIII, besteld tijdens zijn laatste jaren, werden systematisch gewijzigd door latere kunstenaars om de fysieke achteruitgang die zijn laatste jaren had gekenmerkt te verzachten. Het beeld dat ons is overgeleverd, dat van de imposante en krachtige koning, geschilderd door Hans Holbein, vertegenwoordigt slechts de eerste jaren van zijn rijke. De portretten uit zijn laatste jaren, beschouwd als onaangepast voor openbare vertoning, werden vernietigd of verborgen in privé-archieven, wat bijdroeg aan het creëren van een geteiste versie van zijn historische imago. Dit verhaal van obsessie en degradatie onthult een fundamentele waarheid over de menselijke natuur. Absolute macht corrumpeert niet alleen, maar verandert de meest elementaire impulsen in gruweldaden. Hendrik VIII begon uit de belichaming van renaissance-idealen, knap, intelligent, cultureel verfijnd, maar zijn onvermogen om grenzen te accepteren, gecombineerd met onbeperkte macht, veranderde zelfs zijn seksualiteit in een instrument van dominatie en vernietiging. De koning die onsterfelijkheid zocht door totale controle over lichamen en zielen, ontdekte uiteindelijk
dat hij alleen de versnelde ontbinding van zijn eigen wezen had bereikt. Zijn seksuele obsessies, aanvankelijk uitingen van welderige mannelijkheid, evolueerden tot rituelen van symbolische necrofilie, waarbij hij zich voedde met de degradatie van anderen om zijn eigen morele en fysieke rotting te maskeren. De meest sombere les van dit verhaal ligt niet in de morele veroordeling van één man, maar in de onthulling dat de meest intieme aspecten van de menselijke persoonlijkheid, liefde, verlangen, intimiteit, door macht kunnen worden verdorven tot ze onherkenbaar worden. Hendrik VIII was geen aangeboren monster, maar een man die monstrueus werd, omdat niemand hem nee kon zeggen. Zijn verdraaide seksualiteit was slechts het meest zichtbare symptoom van een corruptie die alle aspecten van zijn wezen had geïnfecteerd. Wanneer we de resten van Hampton Court of de torens van Windsor Castle bekijken, waar de echo's van zijn geschering nog steeds lijken te weerhalmen in de oude stenen, worden wij geconfronteerd met een verontrustende vraag: hoeveel van ons begiftigt met absolute macht en totale vrijheid zouden bestand zijn tegen de geleidelijke transformatie van onze meest intieme verlangens in destructieve obsessies? Het verhaal van Hendrik VIII is niet alleen de chroniek van een verdorven koning, maar een duistere spiegel die het potentieel voor monstruositeit weerspiegelt, dat stilletjes in het hart van elk mens woont, wachtend op de juiste omstandigheden om op te duiken uit de diepten van de ziel en alles te verslinden wat ooit puur, nobel en mooi was.